Na het daverende succes van Bankzitters Ranken Zichzelf gaan we vandaag andere mensen ranken. Bijvoorbeeld op inkomen, bodycount of andere viezigheid. Viezigheid? Viezigheid. En de regels van vandaag zijn als volgt. De bankzitters worden in 2 teams verdeeld en moeten vervolgens 6 mensen in een bepaalde categorie ranken. Bijvoorbeeld op basis van inkomen. Aan de hand van 4 rondes wordt er informatie vergaard over de kandidaten. En na deze 4 rondes komen beide teams met hun definitieve ranking voor wie het meest en wie het minst verdient. Voor elke kandidaat die ze precies op de juiste plek weten te zetten van 1 tot en met 6 krijgen de teams 1 punt. Er zijn in totaal 3 categorieën waarop gerankt wordt. Inkomen, bodycount en volgers. Dus in totaal vallen er vandaag 18 punten te verdienen. Naast mij zit team 1, ook wel genoemd team mensenkennis. Team mensenkennis, broertje. Dat zijn wij, hallo. En als ik jullie een secundaire teamnaam mag geven, zou ik zeggen team bijna kaal. Ja, leuk. Oké, als ik jou een secundaire hoofdnaam mag geven, zou ik zeggen vuile tyfus mogol die deze show presenteert. Maar dat doe ik toch ook niet? Niemand vroeg erom. Ja, nou, je deed het toch. Oh, die Amirias, bro. Je gaat wel dikker. De buurt van de Amirias. Dit is een jasje, dat is niet goedkoop. Heb je vaak bij shows aan. Ik moet voorzichtig mee doen. Maar jij hebt een nieuwe rol vandaag als host en die betaalt blijkbaar beter dan als deelnemer. Uiteraard. Over inkomen gesproken, we hebben geen geld meer, want het gaat allemaal naar jasjes. Waarom staat hier een dode plant? Dat is een studioplant. Studioplant. Daar groeien vier planten aan. Nee, het is wel gewoon een echte plant. Hallo? Het is wel een echte plant. Ja, het is een echte plant. Nou, volgens mij is hij niet echt. Net planten maken ze niet geel en stervend. Nou, team Ruzie is er ook klaar voor. Team Ruzie. Laten we beginnen met Rob 1. Ah, kandidaten, welkom. Hallo. Wat hebben Jos een vrolijke blik in de ogen. Hebben zin in. Jongens, jullie gaan deze 6 personen proberen te ranken op basis van inkomen. En we hebben het over bruto salaris. Maar laten we beginnen met even een korte introductieronde. Zullen jullie allemaal even kort voor willen stellen? Eigenlijk alleen maar door middel van naam en leeftijd. Mijn naam is Miguel en ik ben 20 jaar oud. En ik ben Laura en ik ben ook 20 jaar oud. Ik ben Jos, ik ben 55. Dat zou ik je niet geven, Jos. Jos, je mag er wezen, vriend. Ik ben Fiona en ik ben 40 jaar. Ik ben Franklin en ik ben 77. Zo, je ziet er fit uit, Franklin. Ik ben Jolien en ik ben 46 jaar. Wat mij opvalt, is dat Franklin de oudste is. Ik weet het eigenlijk allemaal goed, laten we naar de volgende ronde gaan. Ja, jouw mensenkennisraden gaat af, hè? Ja, mensenkennisraden. Jij bent echt een scanner nu, hè? Op oudjes en... Ik ben aan het scannen, ik heb alles al gezien. Oké, jongens, we beginnen bij ronde 1. In ronde 1 mag elk team 1 vraag stellen aan een persoon. En we gaan gewoon het rijtje af. Ik heb een goede vraag, Miel. Oké. Miguel, zit je nog op school? Soms wel, soms niet. Even als we zo gaan antwoorden. zullen we daar gewoon trekken? Hij kan toch gewoon op school zitten en nog een bijbaan hebben? Is het dat gewoon, is toch ja? Soms wel, soms niet. Als je denkt, nou, vandaag heb ik zin om even naar een school te gaan. En dan loopt hij gewoon binnen, heeft hij verder geen les. En kijkt hij, ja, ik ben op een school. Ben je soms ingeschreven bij een school? Huh? Het is toch Oh, je bent docent? Ja, nee. Nee, één vraag, hè? Ja, oké, je hebt gelijk. Krijg jij elke maand een salaris gestort? Ja. Kijk, hij werkt. Je dacht misschien dat hij nul had. Misschien dat het nul was. Wow, maar zelfs als hij student is en hij werkt bij de Albert Heijn... en hij ook weer 5 euro per maand. Zo, geniale vraag. Zit je op school? Dat heeft helemaal geen... Het is mooi, wij moeten ze... Wij moeten ze ranken op inkomen en Roelofsjuist vastgesteld dat hij een inkomen heeft. Ja, dat heb jullie vragen, heb je dat nog niet gedaan? Laura, heb je huisdieren? Ja. Ja, oké, top. Bro. Nou weer mee? Nee, wacht even, maar wij kiezen er soms ook voor om hun geen informatie te geven. Ja, dat kan ook niet zijn, hè? Dan heb je toch geen 3 aan? Oh, maar zij ook niet. En zo heeft denken wij. Een huisdier. Wat voor huisdier heb je? Een kat. Een kat. Oké, ik wil de volgende vraag stellen. Ja, is goed. Aan you. You, aan you. Aan you? Nee, wat? Dan zou het toch Joe zijn? Jij bent gewoon niet met name, jij bent gewoon blind. Oké, maar zelfs al was het een 1 geweest, als je nog nooit you zeg maar Joe. Van nu die you. You, onze vraag aan jou is, heb jij een koophuis? Nee. Oeh, dat vind ik een goede vraag, Miel. Eindelijk een keer. Ja, nee, dat kunnen we aan zijn outfit zien. Dat hoeven we niet te vragen. Heb je een broek aan? Dat was wel een rol. Dat was wel een goede vraag. Ja. Ik was nog meer informatie dan jullie vragen bij elkaar. Hij is zo'n salty gamer. Je bent echt een salty Twitch streamer. Dit is echt hoe royalistisch op zijn chat reageert. Nee, ik kan zeker geen videoboodschap voor je broertje maken. You. Team Salty. Ben jij eigen baas of heb je een werkgever? Beide. Kijk, daar kunnen we wat mee. Dat zijn de vragen. Wil jij een vraag stellen aan Fiona? Oh, daar ging iemand zijn bub pleuren. Fiona, doe jij iets in de financiële sector? Nee. Dat dacht ik al. Wat is het hoogste diploma wat jij behaald hebt? MBO. MBO. Franklin, ja. Heb jij aandelen? Nee. Die heeft hij net allemaal verkocht. Franklin heeft wel armen alsof hij vaak in Spanje zit. Ja, oké, maar dat kan ook gewoon... Vaak naar de zon. Dat kan ook gewoon de roots zijn. Zo'n Benidorm klokkie. Hij heeft wel een Benidorm klokkie. Hij heeft absoluut een Benidorm klokkie. Oh, even een Benidorm. Oh, weg zijn die armen. Franklin? Heb jij een vakantiehuis? Gehad. Maar daarna, gehad. Ja, maar daarna kan het helemaal bergaf. Toen ging je failliet. Jolien, wat voor auto rij jij? Renault Clio. Ja, dan kom je tegenwoordig ook mee bij je werk.
In welke sector werk jij hier? Ik werk met kinderen. Kinderarbeid. Ik duik even in Koens aantekeningen. Hij heeft opgeschreven bij Fiona. Nee. Gewoon nee. Bij Jolien. Kinderen werkt je. Ja. Laura. Kat. Dat jullie zulke kutvragen hebben. Ja, dat we echt totaal geen informatie hebben. Ja, ik moet nu een beetje zorgen maken hoe jullie dit ooit gaan rekenen. Ja, nee, ja. Hij vraagt of ze huisdieren heeft. Dat is toch best nuttige informatie? Oké, als jullie het daarop willen doen, dan gaan we door naar ronde 2. Ronde 2 is de kennisronde. Jullie mogen allemaal één vraag stellen die iedereen moet beantwoorden. Het is gewoon een kennisvraag. En daarmee kun je achterhalen wat iemands kennis is op een bepaald gebied. Of van inkomen of van financiële zaken. Mag ik beginnen? Ja. Iedereen moet deze vraag beantwoorden. Ja. Hoeveel % belasting betaal je in Nederland als je in het hoge tarief valt? Franklin, heel geacteerd, ik zag het wel. Jij weet het precies, maar ik zag Franklin. Franklin reageerde al op zo'n manier van. Het is wel lang geleden dat ik het niet via de sociale deed. Je hoeft het niet goed te hebben, maar een indicatie zegt al wat. Zouden we jullie antwoorden mogen zien? Ik zie 24%, Michael. Ik zie Laura met 33%, Jos 49,5%, 40% zie ik 60% en weet ik niet, dat is wel eerlijk. Eerlijk zijn. Ja. Over Jos, dat hij het precies goed heeft, dat zegt natuurlijk niks. Want? Die is accountant. Jos dat is 49,5. 49,5, hij heeft het precies goed, Jos. 49,5% is het goede antwoord. Maar en bijvoorbeeld dat Miguel er zo ver naast zit, zegt dat... Ja, dat vind ik dus heel veel zeggen. Misschien moet Miguel in plaats van soms naar school wat vaker naar school. En wat vind jij van de vraag? Ja, dit is een geweldige vraag. Wat is op dit moment in Nederland het gemiddelde salaris? Gemiddeld of is het modaal? Maar ik zou modaal doen. Doe een modaal. Het modale bruto inkomen per maand. Draai maar om jongens, spannend. 1950, 3500, 3200, 3500, 5500. Franklin. Lekker man. Franklin, met je benen om klokkie. Je moet het een beetje ruim zien, hè. Franklin is letterlijk Koen over 40 jaar. We zijn even dat Miek wel, die had 1900 euro geschreven voor dat salaris. Dat is volgens mij minder dan het minimum. Ik weet niet wat jij verdient, maar je moet een keer gaan onderhandelen met je werkgever, jongen. Wat gaat niet goed? Laura, wat had jij? 3500. Wat was het, Jos? Ja, Jos had het natuurlijk perfect goed. 3200, dat is allemaal goed. Het antwoord is 3200. Ja. Want Joe had het. Joe had het. Wees het antwoord niet eens. Nee, maar daar gaat het toch niet om? Het gaat toch om de verschillen die je daarmee ziet ontstaan? Dat is misschien voor de kijkers thuis wel leuk om te weten. Nou, dan googelen ze toch. Succes kijkers, jullie weten de knop te vinden. Oké, wij hebben een vraag voor jullie. Ja. Hoeveel kost bij de supermarkt een liter halfvolle melk? Dat weten jullie zelf ook niet. Jij hebt het ook net opgezocht. Opgezocht. Een liter wat? Ik zie Franklin weer kijken. Ja. Melk, ken ik niet. Huismerk. Nee, wat mijn theorie daarachter is dat mensen die veel verdienen, die hoeven niet echt op te letten. Die pakken gewoon een pak melk en die denken, oh, 60 euro of oh, 100 euro. Dat, die zijn er niet mee bezig. Die verdient dus heel veel. Kijk, ik denk dat Hugh precies weet dat hij is dus de accountant van de Albert Heijn. Ja, dat zou kunnen. Oké, laat je antwoord maar zien. 2,75 euro. Ik drink geen melk, maar ik denk een euro. Eurotje. 1 euro, 98 cent, 1,65, 1,49. Ligt allemaal heel dicht bij elkaar. Maar wij gaan denk ik niet hard opzeggen hoeveel het is, want dat weten zij dus niet. Nee, dat weten ze dus niet. Oh, oh, oh. Dat kunnen we natuurlijk niet opzoeken. Nee, kun je even voor de kijkers als fluisteren in je microfoon? Oké, het was 1,19 euro. Maar dat Miguel er weer compleet naast wat zegt dat dan? Maar Miguel, Miguel zegt dus dat Miguel heel veel verdient. Wat is op dit moment de AOW-leeftijd. De wat? Wat is dit nou voor een vraag? Niet opschrijven. De vraag is gesteld. Bro, ik heb... Wat is op dit moment de leeftijd waarop je AOW krijgt? Hangt er vanaf wanneer je geboren bent. Ja. Ja. Kijk, dit is echt. Bro! Wacht. Rob heeft nog een betere vraag. Waar zijn jullie afgelopen jaar op vakantie geweest? Ja, dit is toch een quizvraag? Dit is ongelooflijk. Moet jij als host niet even ingrijpen? Nee, ik vind het gewoon wel leuk. Volgende keer zou ik andere teams doen. Jongens, ze zijn al 5 minuten bezig op een quizvraag. Ja, even voor de duidelijkheid. In deze ronde mochten de teams dus quizvragen stellen om de kennis van de deelnemers te testen. Alleen Rob vraagt nu waar iedereen op vakantie is geweest. Dat was meer een type vraag voor ronde 1. Maar laten we alsnog maar even gaan kijken naar de antwoorden. Nou, draai maar om jongens. Vraag me af of ik het goed heb geschreven, maar... Wat staat er dan? Derby. Kleinste stadje van heel de wereld. En waar ligt dat? In België was dat. Noorwegen. Beekse Bergen, ik had geen vakantie. Altijd werken, you. Ibiza. Ibiza, Disney. Ibiza en Disney, Thailand. Ja, levensgenieten. Pattaya zeker. Pattaya, is een Pattaya. Passen voor die ladyboys, Franklin. Tashkent en? Ibiza. En Ibiza, Ibiza is twee feesteilanden hoor. Oké. Jongens, nu zijn we een stuk wijzer denk ik. Nou, oprecht, ja. Laten we doorgaan naar de volgende ronde. Tijd voor ronde 3, de praktische ronde, waarin we een praktische test gaan doen, waardoor jullie vast heel veel informatie krijgen. Jullie krijgen zometeen wat te eten en dat mogen jullie opeten als jullie dat lekker vinden, of niet. En dan kunnen jullie vast heel veel mee.
Het gaat hier om een, ik zie mensen heel boos kijken, een oester. Oh, hell no. Want Koen, mensen die oesters lekker vinden, die... hebben een geweldig seksleven, of niet Jolien? Oh, oké. Okay. Twee mensen pakken twee hem aan. Twee mensen pakken hem aan. En vier denken, nou, dat vind ik niet te moffen, niet te dat beuken. Dat vind ik niet te beuken. Miguel, heb je dit wel eens op? Jawel. En vond je dat lekker? Dat is wel lekker. En Jolien, ja, jij greep echt zo in die bak van, heerlijk, doe mij ze allemaal maar. Ja. Eet je deze vaak? Zo af en toe. Ja, lekker op Ibiza, in de villa, heerlijk. Maar ik wil ook wel even misschien weten van de vier mensen die zeggen, nou joh, dat vind ik echt niet te ruften. Laura, heb jij het wel eens gehad? Nee. Ik wil het niet eens proberen. Nee, gadver, nee. Waarom niet? Alles wat in schalen zit of in het water, nee. Schalen? Nee. Dus dat ik om lekker schaaltje bitter ga nee. Lekker schaaltje bitter ga ja, oké, dat wel. Maar schaaldier, nee, ga ik echt niet doen. En Jos? Ah, ik ben gek op vis, maar dit vind ik echt glibberig snot. Dus ja. Het lijkt voor jou een beetje te veel op een kutje. Wat zeg je? Nee, niet. Dat hoor je toch vaak als argument waarom mensen vies? Nee. Franklin, ja, als je naar Thailand gaat, dan ben je viezigheid gewend. Ja, maar dan eet je kreeft, geen oesters. Oké, okay. Dat is ook een antwoord. Kreeft, hè? Nou, dan zou ik zeggen, Jolien en Miguel, tas toe. Hey, Miguel, ja, niet zo goed. Ja, de schelp moet je ook opeten, Miguel. Hij zit al los. Oh. Lig je dan 3 weken, ze moeten op. Dus. Ja. Kijk, heerlijk. Oh, ja, nou, jij hebt het even al... Dit heeft veel geholpen. Oké, okay, tijd voor ronde 4. In deze ronde worden er bordjes neergezet waarop de 6 salarissen / inkomens staan. Oh, ze staan niet op de goede plek, oh, of wel toevallig dan. Jongens, ja. Eerste reactie. 10 mensen kennis. Wat ik opvallend vind... Twee heel dicht bij elkaar. Ja, dat. En er is er maar eentje. Alleen de meest rechter zit volgens mij boven wat eigenlijk bijna iedereen opschreef als modaal. En dan zitten ze dus allemaal onder. Dat zouden parttimers zijn. Zo zit ik meteen te denken. Ja. En Rob, jij als financiële man? Ik vraag me vooral af, wat we misschien hadden moeten vragen is... vooral aan de twee mensen van 20 van Woon je nog thuis? Dan hadden we namelijk wel geweten wie die 75 is, want die woont niet op zichzelf. Nou, dat wordt krap. Dan wordt het wel krap. Dat jullie uiterlijk en kleding en dat soort dingen wel weinig mee hebben genomen. Hebben we nog over het armbandje, over die tatoeages. Ik heb een stappenteller, zo. Een stappenteller. Kunnen we nog wisselen? Nee. Jongens, het is tijd voor het grote moment. Hebben we überhaupt veel verschillen? Er zijn wel wat verschillen, ja. Okay. Waar punten op gemaakt zouden kunnen worden. Oh. Laten we beginnen bij 75 euro. Jongens, wat hebben jullie als antwoord daar? Wel de Laura. Wel de Franklin. Gast, Laura heeft 27 tatoeages, denk ik. Ongeveer. Ik tel niet meer. Zij dachten dat Laura te veel tatoeages had om maar 75 euro te verdienen. En gingen ervan uit dat Franklin niet wat meer. Wat kost een tatoeage, hoor, dat weet je? Gewoon zo'n tatoeage zoals bijvoorbeeld dat stokstaartje daar op haar arm. Wat kost dat? Ik denk 300 euro. En dan kun je 27. Nou, dan moest je dus 4 maanden sparen. Ja. Voor die ene tattoo. Het zit helemaal onder van top tot teen. Franklin, man, die heeft 10 miljoen op zijn rekening. Ja, daarom juist. Die hebben geen inkomen. Ja, maar je wel, jongen. Die, Maat, verlos jongens, ons. Jongens, wil de persoon die 75 euro per maand verdient zijn hand opsteken? Fuck! Fiona. Oh nee! Oh nee! Waarom? Fiona, wat waarom is jij? Dat zo? Ik heb sinds kort een eigen bedrijfje. En dat is nog in de opbouwfase. Dus ik ben heel blij al dat ik niet meer hoef te investeren. En dat ik er nu een klein beetje geld uit haal. Ja, maar een klein beetje, dat is wel een understatement inderdaad. Ja. Wat voor bedrijf is het? Een bedrukkingsbedrijfje. Nou, die hadden we er niet uit gehad. Nee. We hadden natuurlijk als quizvraag moeten stellen wie heeft er een rijke partner. Dat is dus weer geen quizvraag. Is dat weer een quizvraag? Oh nee, ja, dat volgende vraag. Heb je een partner? Ik heb, ja. Ja, met fucking centen. Alles kun je zijn, je wil het niet. Ibiza en Disney. Ibiza en Disney. Oh ja, dat was het. Ibiza en Disney. Dan op plek 2, 380 euro. Wat hadden jullie team Tryhard? Hey, niet is het nou Salty of Tryhard? Ja, kies een naam en noem ons zo. Ik noem hier team Tryhard. Wij hadden Miguel. Wij ook. Ja, wij ook, man. Wij ook. We hadden ook Miguel. Stagevergoeding. Ja, zoiets inderdaad. Zo, ja, een beetje nog, ja, een beetje studentico's, een beetje werken. Soms school, soms niet. School. Wil degene die echt 380 euro per maand verdient zijn hand opsteken? Yes! Mensenkennis. Stage? Hoe? Stage? Nee, in de horeca. En hoezo dan dat soms school niet ingeschreven, maar wel... Ja, ik dacht, dat maakt het moeilijker voor jullie. Dat is een spel, niet even dat spel. Nou... Hij heeft het jullie moeilijk gemaakt en toch hebben jullie het goed. Ja, dat vind ik echt knap. Allebei een puntje. En wil ik ook een compliment aan het andere team geven? Ja, een compliment aan jullie, vrienden. Dat jullie onze goede vragen zo goed gebruiken. Dan gaan we door naar 1600 euro. Jullie hadden Franklin. Ja, niet heel veel bij sparen. Spaarzeentjes. Wij hadden Laura. Die tatoeage moet ergens van betaald worden. Dat kan niet zomaar. Als ik een beetje zo snel kijk, dan zit er ongeveer voor 1600 euro aan tatoeages op de. En ze werkt ook sowieso met dieren. Ja, anders heeft een kat en een stokstaartje. Daarom. Wil degene die echt 1600 euro per maand verdient zijn hand opzetten? Nee! Onze grootverdiener. Dat is jullie nummer 1, is daarmee al afgevallen. Oh. Hoe was zij jullie grootverdiener? Ja, dat dachten we gewoon. Ze werkt met kinderen. Ja, maar daar kun je echt fucking veel geld mee verdienen. Ja. Ja, nou blijkbaar niet. Wat voor werk doe jij, Jolien? Ik ben pedagogisch medewerker op een peuterspeelgroep. En fulltime of parttime? Parttime. Kijk. Fulltime 1600, dat zou echt zou aangeven. Klopt, maar ik dacht als ik dat al als aannemer doe en ze werkt eigenlijk wel fulltime, dan ben ik onaardig. Wel een mooi beroep. Ja, mooi beroep. Ja, een dankbaar beroep.
Absoluut, ja. Dan gaan we door met de 2500 euro. Wat hadden jullie, jongens? Ja, dat hadden wij Fiona, maar ik denk niet dat het klopt. Ja, wij hadden dus Jolien daar. Dus dit kan al niet goed meer zijn, maar het is natuurlijk nog wel steeds belangrijk. Ik hoop met name heel erg dat het niet you is. Want als jullie nu zou moeten zeggen, telt natuurlijk niet meer, maar... Ik zou nu zeggen dat het Franklin is. Die arme Laura wordt elke keer zo laag mogelijk geschoven door jullie. Ja, oké, dan zeggen we uit aardigheid zeggen we 26,55. Laura, gefeliciteerd, 155 euro. Krijg je van ons. Een halve tatoeage, we gooien zomaar in de pocket. Lekker. Wil degene die echt 2500 euro verdient zijn hand opsteken? Franklin! Lekker man! Franklin! Gatsa! Franklin, werk je nog? Ja en nee. Want, bedankt Franklin. Franklin, zou je misschien iets meer kunnen vertellen erover? Hallo, Franklin, hier zit ik. Hoe vul jij nu je dagen? Nou, ik ben verbonden aan het Repair Café. Dat zijn instellingen waar als mensen kapotte dingen hebben, ze kunnen dat brengen. En dan worden dan gemaakt door andere vrijwilligers. Nou, verder maak ik fotoboeken, ja, dat soort dingen. Dus ik ben eigenlijk wel bezig, constant. Leuk. Hij is dat hobbywerk. Wat een beetje werk nee. Oh, okay. En Benidorm wel is geweest? Sorry. Benidorm? Sorry. Benidorm? Sorry. Benidorm? Spanje? Nee. Het wordt wel spannend nu. Ja, betekent dus dat nog één van jullie een punt gaat pakken. Zij hebben Jos op 2 en jullie hebben Jos op 1. Oh ja. Kijk, ik denk dat you is een... ik denk accountant. Ja. En als je 55 bent en accountant, dan lijkt het me sterk dat je... 60 kan part-time werken. Hoe het nu staat, ziet het er hartstikke logisch uit. Eens. Ja, man. Hoe het nu staat. Ja, ik ben het ook helemaal mee. Als op basis van de laatste 2, ja. Ja, daar heb ik het even over. Ja, daar heb ik het even over. Wil degene die dan in dit geval echt het hoogste salaris heeft van 5853 euro per maand zijn hand opsteken? Ja! En jullie moeten nog even sorry zeggen tegen Laura voor het allebei voor het extreme onderschatten. Laura, sorry voor het extreme onderschatten. Wat doe jij? Ik ben doktersassistent. Kijk. Die logica dus, dat Jos het hoogste salaris had en dat het zo'n specifiek bedrag was, omdat hij natuurlijk een financieel onderricht iemand is die tot op de euro precies weet wat hij verdient. Maar we weten dat klopt niet. Jos. Jawel, Jos. Ik ben corporate recruiter bij een internationaal bouwbedrijf in Japan. Dus ik werf personeel, bouwen voor modulaire woningen, voor... Mensen met aardbevingsschade in Groningen bouwen woningen tijdelijk. En we bouwen ook woningen voor de COA's. We bouwen woningen voor Duitsland. Ik begrijp er geen reet van. Zo ben jij niet, dat is een slimme jongen. Ze zoeken we technisch personeel. En daarnaast ben ik, want ik zei oké, ik doe 2. Ik ben ook loopbaancoach. Dat is mijn eigen bedrijf. Loopbaancoach. Oh ja, had ook nog een eigen bedrijf. Top! Jongens, daarmee sluiten we deze eerste ronde af met een stand van 2-1. 10 mensen kennis neemt de leiding, maar we hebben nog 2 rondes te gaan. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Jullie bedankt. Thanks, jongens. Dank jullie wel. Jongens, de tweede ranking. Jullie mogen deze 6 personen ranken op basis van bodycount. Kijk, specialiteit. Dit is jouw specialiteit, Miel. Maar echt, ho, ik denk dat inmiddels wel een nieuwe king in town hebben. Dit is wel het team, laten we het zeggen. Zijn de aanvoerder van het klassement. Ja, ja. Hoeveel zie jij nu? 4? Nee, maar ik wil echt weten. Ik weet dat er nog niet bij. Dat weet je heus wel. Oké, 68. Nee. Ik heb altijd ingeschat dat ik rond de 25 zat. Ik zit zeker onder. De onder wel? Ja? Geloof ik niet, man. Hij is pas laat op gang gekomen. Je hebt ook vast... Ja, ik heb vast een neukertjes. Wow, wij zitten samen op 5 of 6. Plus mij erbij, zie je toch wel op 7. Gaat uit. Goed, kandidaten, zouden jullie zelf kort willen voorstellen met je naam, leeftijd en waar je vandaan komt? Mike 48, Lansmeer. En hij neukt veel. Weet Mike, het gaat over bodycount qua seks en niet qua mensen vermoord. Ik weet hier wel één ding. Hit met Mike. Hoe wil het ook waren? Mike is een agressieve neuker. We gaan door, Mark. Ik ben Mark, 18 jaar en ik kom uit Bergen op Zoom, Brabant. Mensen in Brabant neuken over het algemeen veel. Ja, goed. Ik ben Emma, ik ben 31 en ik kom uit Horen. Ik ben Robert, 52, ik ben geboren in Amsterdam, woon in Uitgeest. Ik ben Michelle, ik ben 51 jaar en ik kom uit Heerdegewaard. Heerdegewaard, leuk hoor, daar woont een neef van mij. Heeft u daar seks mee gehad? Dat is een hele rare vraag. Wat? Oh, het is zo. Ik ben Nick, ik ben 40 en ik kom uit Amsterdam. Jongens, ronde 1. Jullie krijgen per team weer 1 vraag per persoon. En ik zou jullie voor willen stellen om misschien iets serieus te vragen. Want huisdieren zijn niet zo relevant. Hoezo? We hebben net al gewonnen. Ja, wel, maar toch. Beginnen jullie? Ja. Mike, op welke leeftijd ben je ontmaagd? 14. Echt zo. Was het vrijwillig? Ja, sowieso. Onvrijwillig doen we niks. Hoe oud was de man of vrouw een kwestie? De vrouw? Ja. 15. Puppy love. Maar vroeger bij zijn betekent dus? Niks. Oké. Stel, hij had nu gezegd 47. Kijk, dan is er minder ruimte. voor een hoog aantal. Heb jij een vaste relatie, man? Ja. Zo, ja, hoe lang? Nu sinds 4 jaar. Hij staat al een tijdje stil. Mark,
Ben je maagd? Nee. Maar kijk, dan weten we het maar. Ja, Mark, ja. Woon jij nog thuis? Ja. Dat maakt het wel moeilijk, hè? Dat merkte ik ook vroeger altijd, hoor. Want? Dan kwam je vader weer op de deur kloppen. Matthias, niet zo hard kreunen! Emma, heb je ooit een SOA gehad? Ja. En wat dan? Chlamydia. Hoe vaak? 1 keer. Oeh. Ja, heeft iemand hier aan tafel ook wel eens chlamydia gehad? Nee. Oh ja, nu herinner ik me. Hoe oud was je toen je dat had? Ik denk 25, zoiets. Mooie leeftijd om te hebben. Ja, dat is wel waar. Als je dan krijgt, dan beter die 25 zien. Ja, even opschrijven. 25 glammy. 25 glammy. Maar heb jij bij een studentenvereniging gezeten? Nee. Robert. Yes. Zou jij seks kunnen hebben met een vrouw of man op een eerste date? Dat weet ik wel zeker. Ja. Want het is gebeurd, baby! Oh, jongen. Toen zag ik al bij hem nuk, god. Zet die maar vast gewoon op de main. Ja. Vind jij het een red flag als een vrouw een hoge bodycount heeft? Nou ja, ik denk het wel. Meestal weet je het niet, hè. Je gaat niet vragen van tevoren. Nee, en als je het vraagt, liegen ze toch. Ja, zo zijn ze die vrouwen. Allemaal, hetzelfde. Allemaal. Want jullie zijn altijd zo eerlijk. Nee, dat ook weer niet, maar ik ben geen vrouw. Snap je? Ik heb wel een goede vraag. Michelle, van ons vijven, met wie zou je wel een beschuitje willen eten? Goeie vraag. Roel. Ja! Oké, wederzijds, Michelle. Komt omdat die auto is zeker. Oeh, wat zeg jij nou weer? Fale maag. Hij is niet maag. Maar ik vind het wel een goede vraag, want nu weten we dus dat die bril niet op sterkte is. Goed, jongens, stel maar een vraag. Misschien die gekste plek. Ja, Michelle van 51. Ja, doe. Ik vind dat Roel me vragen wat ze wil een beschuitje met jou eten. Ja, klopt. Wat is de gekste plek waar je seks hebt gehad, Michelle? Lift. Een lift. Lift. Zo. Dat vind ik inderdaad een gekke plek. Lift. Maar ook wel kinky. Een lift. Ik vind het zeer stout. Ik vind het heel stout. Ik vind het vurig en stout. Jij bent bijzonder stout, merk ik. Is dit een zin? Jij hebt helemaal geen vragen. Jij bent de hoofd. Recent erbij. Ik ben ook wel benieuwd nou, hoor. Ja. Vraag even door, jongens. Was het recent? Nee, het was geen figuratie. Recent. Oh, recent. Ook dat hij zei dat het... Recent. Michelle. Ja, het was wel iets van 20 of zo. Ja, die toen al liften. Ja, toen al. Maar het was geintje. Die was je hebben nu heel veel informatie. Ik zeg voor die camera's aanraad en rem. Niet schofferen. Niet schofferen, want ik weet al. Hij gaat over een kandidaat zeggen. Maar niet voorstellen dat er meer dan 0 mensen met diegene seks willen. Ik weet het gewoon dat hij dat gaat zeggen. Ik zeg niet schofferen. Dat heeft hij toch niet gezegd? Nee, dat weet ik. Maar dit is natuurlijk... Mark Maat was. Nick, wanneer heb jij voor het laatst seks gehad? Oh ja. Hierboven in de kleedkamer. Twee weken. Twee weken? Oké. En jullie jongens? Ik zit bijna op een jaar. Doe even niet naar me kijken allemaal, nu jullie vragen stellen. Nee, wacht, dit vind ik wel een openbaring. Nee. Weet je hoe het moet? Ik wist sowieso niet hoe het moest. Moet ik je een keer een handje helpen? Ja. We zijn met een spel bezig. Miel, oh, ik denk met die pindakaasgeur. Nick, heb jij een vaste relatie? Ja, 1,5 jaar. Jongens, ik vind dat jullie deze ronde bijzonder goed geïnformatieerd hebben. Laten we doorgaan naar ronde 2. De quizvragenronde. Beide teams mogen nu 1 quizvraag stellen die de kandidaten moeten beantwoorden. Het is gewoon een quizvraag waar een juist antwoord op is of een inschattingsvraag. We hebben het dus vandaag na 1 quizvraag aangezien de vorige keer. Ging het te goed. Het ging te goed met die quizvragen, vooral die van Rob en Roel. Die waren echt zo spannend. Beginnen jullie maar met je quizvraag. Ja, ik wil zeggen, omdat wij natuurlijk wisten dat het maar 1 vraag was en we dachten dat dit best wel een moeilijk onderwerp zou zijn, bodycount, hebben wij wetenschappelijk onderzoek gedaan. En daaruit komt de volgende vraag. Volgens onderzoek, hoeveel procent van de mensen voelt spijt na een one night stand? Hebben jullie vaak spijt? Ja, dat het niet langer was. Ja man, ja. Ik heb niet veel one night stands gehad in mijn leven. Veel post net clarity. Ik heb post net clarity, dat staat hoog bovenaan mijn woordenboek. Bij mij is het wel vaak de manier waarop de one night stand was. Wat? Nou, meer van soms heb je denk ik van zo tering, dit was echt bloedgeil. Ik wil er wat meer van. Ik vraag me af hoeveel mensen spijt bij jou hebben. Iedereen. Ja, leuk inkoppertje, leuk. Zouden wij jullie antwoorden mogen zien? Iedereen mag hem omdraaien. Ik zie 20%, 58%, 60%. 30%. 60%. Ik kijk naar Mike, die heeft natuurlijk zelf echt nooit spijt. Nee, daarom doet hij laag. Ja, precies, maar het zou natuurlijk ook kunnen zijn dat hij denkt van ja, veel mensen zullen het wel hebben, maar ik ken mezelf. Maar als hij er 1000 mensen die 100 doen en Mike doet als enige 0, dan kom je dus op 20%. Zo heb ik er nog niet over nagedacht. Maar even, wat is het juiste antwoord van het onderzoek? Ja, het juiste antwoord van het onderzoek is 35%. Goed hè? Goede inzicht. Wat is docking? De term docking, waar staat het voor? Kan je dat spellen? D-O-C-K-I-N-G. Kan je dat spellen? Kan je het woord gebruiken in een dagelijkse zin?
Vandaag hebben we toch op het eigen zin in docking. Het duurde lang om mij te bevrijden uit deze docking. Wat? Maar ik snap er nu ook helemaal niks meer van. Dit is toch een rare vraag nee, ook, maar zeg. Maar mensen die veel neuken weten dit. Dit weet echt niet. Je ziet Mike gelijk pennen. Ja, Mike weet het. Regelmatig. Een beetje zo van, foe, na die avond vol met docking had ik wel last. Besteld. Niet overleggen, Michelle en ik. Nee, ook niet voordoen, Nick. Draai maar om. Zie ik dus één voor één even voorlezen wat het is. Buiten seks met vreemden. Buiten seks met vreemden. Mark, geen idee. Werkelijk geen idee. Geen idee. Maar ik denk seks in het bos. Seks in het bos. Weet je hetzelfde idee? Missionaris. Standje. Ja. Een seksstijl. Nou, dat lijkt er wel een beetje op. Hoe het is namelijk, docking is wanneer je eigenlijk je voorhuid over iets heen doet. Vaak dan de eikel van een andere man. Oh. Dit is helemaal niet leuk. Leren we nog wat? Laten we doorgaan naar ronde 3, de praktische ronde. Oh, daar ben ik heel benieuwd naar. Over docking gesproken. Ronde 3, de praktische ronde. En daar zijn jullie echt heel blij mee, want daar halen we altijd heel veel informatie uit. Mijn lievelingsronde. Je lievelingsronde. In deze ronde gaan we een praktische test doen om te kijken of we daar informatie uit kunnen halen. En wat we gaan doen is, per team mogen jullie een matchup maken van een man en een vrouw. En die gaan op een speeddate van 2 minuten. Om te testen hoe de smooth talk is en de social skills. Dit is het onderdeel waar ik zelf af zou gaan. Mogen wij beginnen? Jullie mogen beginnen. Ja. Wij willen naar voren roepen Mark en Michelle. Mark. Ja, bro. Moeten we gewoon Tosje aanschuiven? Hey, je moet hem niet allemaal helpen. Gaat u zitten. Voel jij bent echt dat jij bent een klootzakker. Mark had me niet zo oud moeten noemen. Ja. Jongens, de speeddate gaat zo beginnen. Doe alsof wij er niet zijn. En, hoe lang duurt hij? 2 minuutjes. En jullie tijd gaat nu in. Goedenavond. Goedenavond. Is alles goed? Ja, het gaat goed. Heb je een goede dag gehad? Zeker. Ja. En nu? Ja, fijn. Ja. Mooi weer was het. Opletten. Wat heeft ze vandaag allemaal gedaan? Ik ben naar de schoonheidsspecialiste geweest. Oh, dat zie je wel. En, heel mooi. Ik ben naar de lingeriewinkel geweest. Ja, oké. En ik heb een leuk setje gekocht. Oh, is goed. Oh. Oké. Ja, die heb ik nu ook aan. Ja. Daar ben ik wel benieuwd naar. Ja. Ik doe champagne alvast lopen. Ja. Champagne. Wat heb jij vandaag gedaan? Ik ben vandaag naar de kapper geweest. Naar de sportschool ben ik geweest. Want ja, je moet het lichaam wel een beetje bijhouden natuurlijk. Ja. Op 5 seconden, Mark. Oh! Michelle moet een beetje lachen. Proost. Op een goede eerste date. Ja. En dat er nog vele mogen volgen natuurlijk. Ja, daarom. Ik denk oprecht dat dit niets kan worden. Nog 20 seconden. Ja. Kennen jullie elkaar al goed genoeg, vinden jullie? Ja. Ja, zeker. Nee, hallo, ze moeten nog 20 seconden. Ja, ik zit eigenlijk te wachten op het eten, maar ja, dat krijgen we natuurlijk niet. Dus nee. Dan gaan we maar misschien zo meteen door naar het hotelkamer. Nee. Ja. Ja. Tijd. Hoor je niet wat hij zei? Ze zei, ja, ik wacht eigenlijk op het eten. Maar ja, als dat niet gebeurt, kunnen we misschien gelijk naar het hotelkamer. Ja, jongens, we weten dat jullie het liefst nog uren zouden doorkletsen, maar we moeten jullie echt ontbreken. Ja, helaas. Nou, helaas. Ik vind dat je hier wel wat uit kan halen. 100%. We kunnen denk ik Emma sowieso al naar voren roepen. Ja, kijk, we gaan natuurlijk nu ook 2 mannen teleurstellen, die mogen niet op date vandaag. Dat is heel erg veel, denk ik. Maar je was er wel bij mij eens, toch? Ja, we gaan voor Mike. Ja, Mike. Mike. Ja. Serial daten, Mike. Serial daten. Ik zet de klok aan, jullie 2 minuten speed daten gaat nu in. Ja, goedenavond. Hoi. Alles goed? Zeker. Ik ben Emma. Hoi. Aangenaam. Gezellig dit. Ja, leuk. Doe je vaker daten? Ja, ik vind het altijd wel erg spannend. En jij? Ja? Zo af en toe. Als ik echt een leuke dame tref, dan wil ik de moeite wel nemen. En is dat nu een compliment aan mij of ga je liever naar huis? Nou, mag je zo goed. Nee, is een compliment natuurlijk. Anders was het niet gekomen. Nee, dankjewel. En kom je hier uit de buurt vandaan dan? Ik kom uit Amsterdam. En jij? Ik kom bij Horen vandaan. Oké, okay, nou is het niet zo ver. Goed te doen. Ja, hoe ben je gekomen? Met de auto. Maar netjes. Ja. Dus kun je hier naar huis brengen? Misschien gaan we wel naar jouw huis toe. What? Je bent heel enthousiast, hoor ik. Nou ja, ik vind het wel gezellig. Ja, ik vind het ook gezellig. Nou, dat is fijn om te horen. Hoe oud ben je? Ik ben 31. 31. Ja, en jij? Okay, 48. Dat is wel een stukje ouder. Ja, een stukje ervaring ook, toch? Lekker man, Mike! En stel, we zouden hier een hele leuke avond hebben en we gaan nog een keertje op date. Wat zou je dan willen doen met mij? Goeie vraag. Nou, een feestje of een saunaatje of wat vind je leuk? Waar hou je van? Ja, een festivaletje is altijd gezellig. Festivaletje is altijd leuk. Zeker, de zomer komt eraan, dus dat kan goed. Sauna is ook wel erg lekker, maar misschien te snel voor een tweede date? Hangt er vanaf wat we vanavond gaan doen. Precies, of het wat hoort, of niet? Ik ben niet avondje misschien nog. 1. Huh? Oh jongen, goed gedaan, echt snel. We zijn elkaar. Top gedaan. Dit zijn naturals. Dit zijn naturals, ja. Ronde 4 en in ronde 4 worden er
aantallen bekendgemaakt door middel van de boetes. Ja, ik zit daar nu te kijken. Ik heb dus al de hele tijd in mijn hoofd. Ik vind Mike echt zo iemand die dan inderdaad zo'n bizar getal zegt. Ja, weet je wat Milo heeft gezegd? Nee, maar dit is 1600 is op professionele basis. Dat kan niet anders. Oh. 1600 is geen hobbyist. Het is professioneel. Het is op professionele basis, dat kan niet anders. Dat kan natuurlijk ook, ja. Maar stel, jij zegt nu dus van dit is op professionele basis. Dan moet het dus over iemand gaan zeggen dat hij zichzelf dat dus... Als, nou, als je 1600 op hobbybasis, dan vind je alsnog een pro. Ik durf een hot take te gooien. Ik denk niet dat het Mark is. Vanwege de leeftijd. Dat hij nog thuis woont. En die ouders die hebben echt last, hè, ervan. 1600 kerel. 1600. Mark, niet weer. Ja. Ik vind het, dit vind ik wel veelzeggend. 1600. Ik vind het sowieso allemaal best wel... hoog. Best wel redelijk hoog, ja. Ja. Wat vind je überhaupt hoog? Boven de 10 is denk ik al wel boven gemiddeld. Jullie zijn allemaal stouter. Het is leuk om te zien. Ik ben er ook zo heen. Top. Ik denk misschien wel over Joshua. Oh, ik denk het echt. Nooit van de liefde, ja. Ik denk het wel, bro. Oké, laten we beginnen, jongens. Bij jullie gok voor het bodycount 2. Dat is 100.000% Mark. Hebben jullie ook Mark? Ja. Op basis van leeftijd en dat hij nog thuis woont, denken wij ook dat dat ik ben. Nou, en toch heb ik ergens in mijn achterhoofd... Maar kijk, als er 5 hadden staan, heb ik misschien ook geloof, maar 10 is echt veel. Help je 18 als je nog thuis woont. Dat is wel zo. Wil degene die echt een bodycount van 2 heeft, zijn hand opsteken? Ja, boom. Ja, die eerste 2 zijn vast binnen, Mark. Eentje meer dan ik op die leeftijd, Mark. En je bent 10 jaar jonger dan ik en we staan gelijk. Nee, maar jouw tijd komt nog wel. Mijn tijd komt nog wel. Ik ben een laadbloeier. Dat is een laadbloeier. Mark, zou jij op de juiste plek kunnen gaan staan? Dan gaan we door naar 10. Wat hebben jullie, jongens? Wij hebben Nick. Want? Nick lijkt ons een beetje echt een relatieman. Ja, en 10 is niet weinig. 10 is niet weinig. Nee, helemaal niet. 10 is hartstikke veel. Ik denk bovengemiddeld al. Ik denk dat hij inderdaad wat relaties heeft gehad. Af en toe inderdaad... Kistje vreemd gaan hier en daar. Dan kom je dat zeg je toch niet? Vals. Oh, sorry. Ik denk het ook. Ik ben af en toe langere tijd gedate met iemand. Ik vind hem wel een husband. Als een loyale hond. Ja, loyale hond. En dan bedoel ik hond even positief. Echt een husky. Echt een husky. Oeh, oeh. Is hier nou? Wat hebben jullie, jongens? Wij hebben Michelle. Ja, jullie Michelle. Nee, man. Kijk, daar staan de stouterd. Kijk, die staan zo stout. In die lift, dat was lekker. In die lift. Want waarom dachten jullie Michelle? Ja, ik dacht gewoon al vrij lang getrouwd. Misschien, ik zag een ring, ook een trouwring. Waar dan? Junior. Heb je een trouwring, Michelle? Maar Michelle is een swinger. Nou, zeg dan voor die rare dingen, man. Wat zeg je nou allemaal? Anders komen we er niet om, anders komen we niet uit. Ik ben gek. Wil degene die echt een bodycount van 10 heeft, zijn of haar hand opsteken? Ho! Nee. Mike! Ho, ho, ho! Mike! Hoe kan dat nou, Mike? Mike is een hele nette jongen. Ja. Ik vind Mike was iemand die heet eigenlijk 1600, maar die heeft nu tegen zijn vriendin en vrouw gezegd, ik heb echt maar 10. Maar Mike, jij had voor het eerst seks op je 14e. Ja. Zal ik het beknopt uitleggen? Ja, ik noem het beknopt. 18 jaar relatie, 26 jaar gehad. 5 jaar geleden op elkaar gegaan, nieuwe tegengekomen. Tussendoor wat dingetjes gedaan en dat zijn allemaal geregistreerde. Ongeregistreerde zijn wat je met je vrienden naar clubs en zo doet. Dus even het verhaal wat wij over Nick vertelden, klopt ongeveer, maar dan slaat het op jou. Ja. Maar ik ben gewoon een nette loyale jongen. Ik ben geen vreemdganger, dus vandaar dat ik redelijk laag is, toch? Oké, Mike. Laten we doorgaan met 15. Ja, bij 15 hadden wij Emma. 31 heeft een keertje een SOA gehad, kan gebeuren als je een paar bed naar het maar niet echt studentenvereniging, maar wel ervaring met daten. Zo kom je uit de 15. Wij hadden op 15 hadden wij Robert, omdat wij dat denken. Wij zien bij Robert iemand die ongeveer 15 bedpartners heeft gehad. Oké, zullen we er maar gewoon op gaan vragen dan? Ja. Wil degene die een bodycount heeft van 15 zijn of haar hand opsteken? Ja! En we zien het daar! Ja, we zien het er! Tevoren staat 15. Boom. Die mensenkennis, broertje. Ja, lekker. Heerlijk, hoor. Sla weer toe. Kijk, ze zitten. Losers. En nog een verhaal bij Robert, of is dit gewoon? Ik ben al sinds 2005 getrouwd. In de militaire dienst heb ik wonderen gedaan, zeg maar. Dat is allemaal... Heb jij een trouwring? Heb ik wel, maar ik doe hem niet om. Nee, anders kan je natuurlijk niet. Nee, goed. Nee, laat me. Zou jij op de plek van Emma kunnen... Stouterik, we zien jullie staan. 27, wat hebben jullie daar? 70 hebben wij Michelle. Wij denken, kijk, zo'n escapade in de lift die zo zeer vurig en passievol was. Ik zou er ook alweer geweest willen zijn. Dat zegt niet iets dat je dan per se maar 1600 moet hebben, vind ik. Wij dachten, nou, ik denk, ze heeft het wel van het leven geproefd, van de lusten. Hè, Michelle? Zo is het. Maar 27 is ook hartstikke veel. Ja, wat hebben jullie? Ja, allemaal leuk, we hadden Robert, dus we hebben het fout. Leuk, lach maar vast. Ha, jullie hebben het weer fout. Ja, we hebben het weer fout. En de rest van de video ook. Die mensenkennis is gewoon heel goed. Team Salty. Team Salty. Doet ze na weer. Wil degene met een bodycount van 27 zijn of haar
hand opsteken. Ja! Dit is toch ongelooflijk? Maar echt, als het gaat om seks, dan weten wij gewoon alles. Heerlijk, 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 zeg. Wat, doe even nou eens even niet hier, joh. Wat zijn wij neuk gewoon. Domme. En soort herkent soort. Soort herkent soort. Heerlijk. Goed. Kunnen jullie er nog eentje goed hebben? Ja, we hadden namelijk Nick op 2. Maar dat zou betekenen, als ik naar jullie voorspelling kijk, jullie hadden Emma op 1. Ja. Ja. Dus dan, ja. Als wij dat goed hebben, dan hebben jullie dus ook... Of we hebben allebei een punt, of we hebben allebei 0 punten nog. Precies. Maar één van die twee heeft dus 1600 bedpartners. Ja, maar dat moet dan professioneel zijn, toch? Dat moet helemaal niet. Of heel geld. Bijzonder geld. Ja, wij hadden op 60. Wij dachten, zeg maar, dat is eigenlijk de grootste hobbyist van de groep. We hebben één iemand professioneel en hebben echt gewoon een geldneef. Ja, hadden wij uiteraard Mike bedacht. Dat is, we weten dus dat het niet waar is. Maar wat voor ons bijzonder interessant is wij hadden op 1600 Emma. Jij was het niet helemaal mee eens. Nee, klopt. Want ik denk dat 1600 binnen 31 jaar... Ja, nee. Dat is bijzonder veel. Nou ja, niet binnen 31, want ze zal niet op de nul zijn begonnen. Mijn gevoel is bij Emma dat zij een soort hulpverlenerachtige rol heeft. Bijvoorbeeld met, je hebt heel veel ouderen toch die heel eenzaam zijn. Nee, maar dat is een heel dankbaar, nobel boel. Mensen met een handicap. Ik zeg niet dat het een hoertje is. Helemaal niet, juist niet. Juist niet. Het is een heel nobel en dankbaar boel. Mensen met een handicap. Je hebt gewoon een soort... Maar ze moeten seks mee hebben. Ja, dat zijn dan een soort escorts, maar niet op die hele vunzige manier. Echt meer een soort zorgverlenendachtige escort. Maar ze moeten seks mee hebben. Die mensen hebben geen seks. Jawel, dat kan wel hoor. Die trek je af. Lekker, doe maar. Je hebt echt die beroepen bestaan en ik ga daar, mocht het nodig zijn, dank bij gebruiken. Ik denk gewoon eerder dat Emma een escort is dan Nick. Nee, maar escort vind ik niet het goede woord. Laten we dan maar achter komen, want jullie hadden Nick wel op 2. Ja, we hadden Nick op 2. Omdat we dachten, Nick, Amsterdammer, anderhalf jaar relatie, dan is 60 een mooi aantal voor iemand die veel geleefd heeft. En wie hadden jullie op 1 dan? Nou, dan Mike op 1. Jij hebt gewoon geen mens. Wil degene die een bodycount heeft van 1600 zijn of haar hand opsteken? Ja! Heerlijk! Dat betekent wel dat zij dus Nick goed hebben. Ja, maar dat maakt niet uit. Ik vind dit een hele goede kans. Jullie hebben 4 punten deze ronde. Bam! Seks, vriend! Heerlijk! Maar oké, Nick, jij bent hobbyist. Ja. Is het leuk? Nou, eigenlijk dat wij vertelden, want dat klopte. Sinds anderhalf jaar relatie en daarvoor genoten van het leven. Ja, dat zou ik wel stellen natuurlijk. Voornamelijk tussen mijn 16 en mijn 27ste was ik wel echt... ook met vrienden. Vrienden natuurlijk, hè, weddenschappen. Wie het meest in een week kan hebben. Oh, ja. Hebben jullie goed ingeschat, jongens? Ja, en ons verhaal bij Nick klopte dus. Nu ben ik benieuwd. Klopte jullie verhaal bij Emma ook? Ik ben inderdaad escort, maar niet in de zorgverlenende kant. En wanneer ben je begonnen? Alles van elkaar geteld 6 jaar geleden. Oh, holy fuck. Ja, dat is wel veel. Holy fuck, zeg dat wel. Holy fuck. Maar ik moet erbij zeggen, ik heb daarnaast wel een relatie al 7 jaar en we swingen. Dus... Holy fuck. Maar hou je het ook echt bij? Hou je het goed bij of zit het bij Instagram? Nee, het is echt een ruime schatting. Je hebt een soort dashboard vanuit de escort, hoe vaak je bent verhuurd. Nee, ik heb altijd condoomverpakking en die gooi ik altijd in een bakje. Nee. Nee, dit is gewoon puur een ruime schatting van afgelopen jaren. Stel bijvoorbeeld, ga je ook wel eens naar van die feesten waar dan groepen en zo? Zeker. Willen jullie een keertje mee? Dat zou kunnen, leuk. Maak een afspraak. En is het in één keer, dan is het gewoon in één keer gewoon plus 20 bijvoorbeeld. Plus 20 is veel, maar daar komen inderdaad wel een paar bij. Ja. Wat is het, ik ben nu geïnteresseerd. Met hoeveel is het meest in 24 uur? 24 uur, jeetje. Ik denk dat dat wel oprecht op zo'n feest is. Max 10, denk ik. En dat is echt wel veel. En wat is je jaarrecord? Ja, bro, wat zeg je? Hele teefjes door 6 jaar. Nee, ik weet het oprecht niet. Is het eigenlijk pas beginnen met lopen toen, sinds 6 jaar? Was je daarvoor ook al? Nee, daarvoor was ik vrij braaf. En daarna iets minder. Dus eigenlijk voor mij is er ook nog hoop, zou je dat zeggen? En heb je een soort doel van jezelf, van ik wil wel de 5000 aantikken? Goed, dank jullie wel! Thank you. De laatste en beslissende categorie. Jullie gaan de volgende 6 personen ranken op basis van volgers. Volgers. Weer een specialiteit van dit mij. Is weer een specialiteit. En jullie is het een specialiteit voor jullie. Doe nou eens een keer iets over geschiedenis of zo. Jullie moeten 3 punten goed maken, want er staat 6-3 op dit moment. Zijn er echt 6 punten te verdienen? Want ik kan me niet voorstellen dat André iets van een platform heeft. Daar staat hij toch onderaan dan. Oh, dat telt ook. Ja, 0 is toch ook een antwoord als jij denkt. Oh, hij is echt een figurant. Ik dacht dat hij gewoon binnen was komen wandelen. André, oh, dat wist ik niet. Sorry, André, leuk dat je er bent. Hoi. Laten we gaan naar de introductieronde. Alle kandidaten, zouden jullie jezelf kort willen voorstellen, naam, leeftijd en waar jullie vandaan komen? Nou, ik ben Dion, 28 jaar en ik kom uit Vlissingen. Vlissingen, dat hoor je niet vaak. Nee, dat hoor je niet. Want dat ligt in welke provincie, Koen? Ja, in Zeeland. Dat vind ik echt knap, dat je dat weet. Je zag dat twijfel om zijn gezin. Heb ik het goed? Ik ben Esmee, 36 jaar en ik kom uit Broekland. Ik ben Nicky, ik ben 25 jaar en ik kom uit Amsterdam. Maar jij kent haar niet? Jawel. Jij bent ook 25 en ik kom ook uit Amsterdam. Ja, maar ik kan nu wel zeggen, kijk, tuurlijk ken ik haar. Maar ja, ik kan dat toch niet zeggen nu, dat haalt al heel de lol van de video eraf. Oh ja. Hey Nick, alles goed? En wat met jou? Ja hoor. Mooi.
Jullie zijn echt zo besties. We zijn eigenlijk wel besties, ja. En Koen gaat alleen met mensen om die meer dan 200.000 volgers hebben. Dus dat klopt. Ik ben Ineke, ben 61 jaar en ik kom uit Haarlem. Ik ben Naomi, ik ben 20 jaar en ik kom uit Rotterdam. Ja, ik ben André, 66 jaar, kom uit Capelle aan de IJssel. Laten we beginnen met ronde 1, de vragenronde. Elk team heeft één vraag aan elk persoon om iets meer te weten te komen. Wat zijn jouw hobby's, Dion? Filmen en gamen. Dion, wat voor content maak jij op welk platform? Eigenlijk voor klanten. En dat doe ik op YouTube. Ja, dit is echt een vakprofessional. Ja, dat is een professional. Wat ik heb gemerkt, mijn ervaring is altijd dat bedrijfsaccounts niet per se degene zijn met de meeste volgers. Klopt. Behalve natuurlijk de bankjes, bedrijfsaccount. Die gaat redelijk fijn worden. Heb jij een leuke vraag voor Esmee? Nee. Nee, ik heb ook heel veel honger thuis. Esmee, op welk platform ben je actief? Facebook. Facebook? Ja, maar dit is niet, hier weet ik helemaal niks vanaf. Ze was 32, voor mij was het dan 42, denk ik. Als dat, Ga je niet weg. Ik vind het leuk dat wij een team zijn, maar je gaat niet dat mensen schofferen. Nee, ga ik niet doen. Want ik word er ook op aangekeken. Nee, ik ben er nu klaar mee. Je hoort wie het zegt, Esmee. Nee, Esmee, Facebook. Wat is jouw beroep, Esmee? Interieurstylist. Kijk. Ja, je weet niet of dat iets te maken heeft met... Jawel, want dat zet je allemaal op je Facebook. Dan gaan mensen volgen. Nicky, heb jij al ooit een gesponsorde post geplaatst op social media en zo met welk merk? Gesponsord, als je echt betaald krijgt? Ja. Ja, of al krijg je kleding, telt het ook, hè? Nee, ik heb een keer, wat is het, een hondenhalsband opgestuurd gekregen. Een hondenhalsband? Hij was wel echt voor de honden. Ah, misschien wel een vriendje. Hoeft niet. Ik had in de vorige ronde het antwoord een paar keer anders was geweest. Dat is waar. Dan moest je dan wel verplicht een TikTok om me heen maken. Ja, TikTok. Ja. En ging die ook viraal, die TikTok? Nou... Zonder cijfers te noemen? Nee, niet echt. Hij was niet gesponsord, het was gewoon... Echt lekker laten zien hoe die halsband werkt. Ja. Ik zou je best uit willen laten hoor, voor een TikTok. Woef, woef, woef. Doe maar, baasje. Ja, ik ga jou nooit mij laten uitlaten. 10 euro. Stel je vraag. Mijn vraag. Heb jij wel eens op Instagram een DM gekregen van een bekend iemand? Oeh. Bekend iemand. Zo niet, dan kunnen we straks wel regelen hoor, Nicky. Niet zo. Weet ik eigenlijk volgens mij niet echt. Niet echt? Ja, ik heb wel één iemand, vraag me niet hoe die heet, maar die had wel een blauw vinkje. Die had al een blauw vinkje voor je ze kon kopen, daar heb ik wel zo'n DM van gehad. Maar... En wat zul je dan? Ja, die vond gewoon mijn verhaal grappig. Ja, maar jij reageerde daar niet op dan? Ik like het gewoon. Ja, like, daar ben ik er maar vanaf. Ja, was jij het? Nee. Maar ik vond die story met die hondenhalsband zo leuk. Maar Koen had ook nog een vraag. Ja, ik vroeg me af of je vrijgezel was. Nee, niet meer. Oké. Maar dit maakt heel veel uit in vervolgens, of je vrijgezel bent of niet. Ja, tuurlijk. Ineke, op welke social media platformen ben je actief? Facebook en Insta, maar voornamelijk Insta. Ze zegt Insta. Dat is wel advanced, hè? Ineke, jij bent bijzonder hip. Er zijn ook mensen die zullen zeggen Instagram. Nee, of Instagram. Instagram. Sowieso, André zegt dat. Ja, ja. Als je dat wil, dan zeg ik het zo. Aangezien jij vooral actief bent op Insta, hoeveel mensen volg jij zelf? Veel. Velen. Nou ja, velen. Wat is veel? Boven de 1000? Ja, maar ik ben wel breed geïnteresseerd. Ja, dat zijn we. Volg jij meer dan 2000 mensen? Ja. Meer dan 12 miljoen? Nee. Oké, dan zit dus ergens in de 2000, 12 miljoen. Top, dan weten we wat. Dat. Ja jongens, dat zijn goede vragen. Gewoon meepennen. Ja. En mijn pennen. Punten pakken, Omar. Word jij gevolgd door iemand die zelf meer dan 100.000 volgers heeft? Zover ik weet niet. 100.000 is veel, hè maat. Zou best kunnen, maar ik weet het niet zeker. Het antwoord zou best kunnen, dat zeg je niet als je maar 100 volgers hebt. Maak jij content over tattoos? Nee. Goed, dat staat te weten. Maar heb je wel tattoos? Waar maak je wel content over? Eigenlijk nergens over. Gewoon een beetje voor alles. Beetje lifestyle. Ja, gewoon wat ik leuk vind. Je laatste video, wat was dat? Ja, gewoon een thirst trap, weet je, ja. Wat is een thirst trap? Weet je dat niet? Je weet toch wel wat dat is? Nee, een thirst trap? Je bent mensen die je volgt aan het opgeilen. Heb je meer mannelijke volgers dan vrouwelijke volgers? Ik denk meer vrouwelijke volgers. Oké, dus wel goed zo. Bedankt, je hebt 7 vragen gesteld. Ik vind nou al gefeliciteerd. Oh, wacht even. Het was één vraag per team. Ligt het aan de kandidaat die het onder staat te komen halen of de hosting niet ingaat? Het ligt aan mij, maar ik grijp nu in. Oké, goed. Jij hebt een vraag voor André. André, heb jij een telefoon? Je bedoelt zo'n ding met een draaischijf? Ja, ja, ja. Ja, die heb ik op zolder staan. Oké, top. André, wat is de bekendste persoon die jou volgt? Dat is een ex-buurman. En hoe heet hij? John. André heeft 5 volgers. Dit kan een insteek zijn. Kan John de Mol zijn, hè? John van Schip. John Williams. John uit Capelle. John Williams komt zojuist uit Capelle. Ik zweer het je, die komt uit Capelle. Is het John Williams? Nee. Hij weet helemaal niet wie het is. Jongens, dat was ronde 1. Oh, dat gaat weer heerlijk. Man. Laten we doorgaan naar ronde 2. In ronde 2 stellen beide teams 1 quizvraag aan de kandidaten. En dat heeft gewoon een goed of een fout antwoord. Gewoon om jullie kennis een beetje te testen op het gebied van social media. Maar doen we weer dat we als team een vraag? Of mogen we allebei als persoon? Ja, als team, ik vond het wel goed zo. Want zij kunnen geen 2 vragen verdienen. Dit is wel een leuke neutrale hoogte. Nee jongens, ik doe het allemaal onder. Ik gun jullie de comeback. Team Salty. Team zo Salty. Stel dan maar even een vraag. Kun je in Nederland geld verdienen aan TikTok views? En zo ja, hoeveel?
Zouden wij jullie antwoorden mogen zien? Ja, ja, vast wel. En anders? Indirect. Indirect, indirect sowieso. Ja, ja, ja en ja. Weinig. Ja, weinig. Weinig. Zo, André zit echt heel diep in de scene. Ik vind wel plus minus 10.000 per maand vind ik bijzonder. Hoe bedoelde je de 10.000? Dus zeg maar, als je op 10.000 zit, dat dan een soort cap zit van oké, meer dan dat kan niet? Nee, het is gewoon een gemiddelde. Als je het helemaal leuk doet, dan... Dan pak je wel 10 kaartjes. Ja, ja. Nee, dat kan nog niet. Dus jullie hebben het eigenlijk allemaal fout. Oh. Nou, indirect dan. Is dat wel deels goed? Ja, je krijgt geen prijs of zo, is het goed, hè? Ja, eigenlijk alleen echt André is wel echt op de hoogte, vind ik. Ik vind het wel mooi dat Dion meteen begint over CPM. Ja, ja, want, die weet wel helemaal die wat over heeft. Ja, die heeft kennis van zaken. En Smee daarentegen, die begrijpt er gereed van. Het mooie is, CPM, daar gaat onze quizvraag ook over. Oh. Waarvoor staat CPM? Die mensen die heel veel volgers hebben op Instagram, die weten ook niet wat CPM is. Wel, man. Wacht nou even. Als jij nou de spelers de vraag laat bedenken, jij gewoon je hostwerk doet. Ik vind het een slechte vraag. Ik ook, maar ze hebben nog een goede vraag gesteld. Wat is NPC? André, wat heb jij als antwoord? Nee, iets met computer process management. Huh, nee, niet goed! Nee. Oh. André, goed. Die is het. Heb je echt process? Ja, process. Heb je echt process? Wat ziek! Dat had ik echt niet verwacht. Hè? Dat had ik echt serieus niet verwacht. Huh? Dat had ik echt niet verwacht. Wat heb jij aan, Naomi? Iets met customer, maar het is waarschijnlijk fout. Niet goed, ja. Geen idee. Geen idee. Contents per minute. Contents per minute. Contents per minute, oké. Wat heb jij, Dion? Kost per mil. Dat is goed. Ja, dat klopt. Ja, dat is goed. Ja. Kost per mil. Oh, joh. Ja. Dat is ongeveer hoeveel het kost om voor 1000 mensen te betalen. Goed, daar hebben we heel veel van geleerd van deze ronde. Laten we doorgaan naar ronde 3. Ronde 3 is de praktische ronde, waarin we een praktische opdracht gaan uitvoeren, waarin de jongens weer wat informatie uit kunnen halen. Wat lach jij nou weer? Waarom lach jij? Nee, de opdracht in deze praktische ronde is als volgt. Elk team mag één iemand kiezen uit het rijtje en die moet een Instagram story opnemen met een onderwerp naar keuze. Gewoon om te kijken hoe die skills op video's. Maar wij mogen onderwerp wel kiezen. Ja, maar hij hoeft niet gepost te worden. Nee, hij wordt niet gepost. Alleen maar gewoon te kijken van hoe goed ben je met op de camera. Nou heeft Naomi voor me net gezegd dat ze nooit praat. Dan kun je dan natuurlijk misschien dan daarvoor kiezen om die niet te kiezen. Een thirst trap. Nee. Oké, ik wil graag beginnen met ik wil graag dat André een story gaat opnemen. André, kijk, ik heb in mijn leven vrouwen zien komen en gaan. Dus ik heb regelmatig een story moeten maken waarbij ik gezegd heb van helaas, mijn relatie zit er weer op. Zou jij zo'n story kunnen opnemen? Ik heb hier mijn telefoon voor jou. André, ik loop even naar je toe. Je moet hem even helpen wel. Hoezo? En dat is jouw onderwerp. Ja, dat is mijn onderwerp, ja. Maar die rode knop is zeg maar dan veel meer. Onderwerp is duidelijk, André. Ja, ik heb ook zo'n rode knop op mijn... Wat een ranzigheid, André, dat hoeven we helemaal niet te weten. Viezig. En de mensen thuis al helemaal niet. Oké. Hoi, beste volgers. De relatie is echt helemaal naar gort. Ik zit ermee. En laat me een klein beetje met rust. Ik moet het allemaal verwerken, joh. Het is nog zo vers. Dus ik hoop dat gaat lukken. Ja, toch? Ja! André, top hoor! Kippen was het op arm, ik geloof het gewoon helemaal. Ja, bij mijn volgende kan ik dit dus plaatsen. En dat zal niet lang meer duren. Oh. Jongens. Wij willen Ineke graag onze story laten maken. Ja, die was echt een digital native. Ja. Waarover moet die gaan? De volgers die wachten op content, maar het duurt allemaal wat langer. Want het lukt even niet, het zit er tegen. En je moet laten weten dat de video, dat die later online komt. Ja, en het excuus is dus belangrijk, dat moet origineel zijn. We gaan het tactisch doen, ik ga mijn telefoon zo geven. Als je het wachtwoord nodig hebt, dan zeg ik het wel. Kun je meteen kijken hoe ze met de telefoon omgaat? Ze zit nu op je Snapchat. En wat is je... 050798. PSV 123. 0508? Nee, 0507. Oh, wacht even. Dus is die geblokkeerd? Ja. Ja. 0508. 98. 89. 98. Dit gaat wel... Oh, ja. 05? Ja, ik heb gewoon 6x0. Maar Ineke, dan kan je net zo goed geen wacht opnemen. Het is toch veel te moeilijk? Je moet hem wel omdraaien. Dus dan moet ik... Ja, beste mensen, de video komt wat later, want er is wel enige vertraging van de bankzitters. En ja, dat is niet anders, dus tot gauw. Ja, goed. Ja, goed. Ze slikken het maar. Ze slikken het maar. Ronde 4. De bordjes zijn er weer bijgehaald met de exacte aantallen. En daar kunnen jullie vast wel weer mee, jongens. Ja, zeker. Wat valt meteen op? 27? Ja. Ik weet niet hoeveel buren André heeft gehad. We hebben net oprecht bodycounts die hoger waren. Ik vind 45.000, dan doe je wel serieus mee. Ja, heb je meteen een gevoel daarbij? Een beetje, ja. Nee, nog moeten we even overleggen, denk ik. We hebben nog een 6, want ik denk niet dat het klopt, man. Hoi, beste volgers. De relatie is echt...
Nog één keer kijken hoor. Oké, jongens, tijd voor de uitslag. Laten we beginnen met de persoon met 27 volgers. Wat hebben jullie, jongens? Met pijn in het hart en zeer onterecht denken wij André. Hè? Nee joh. 27 en je neemt zo'n story op. Met pijn in het hart. We hebben ook André. Het feit dat André iets opneemt en ondertussen constant naar ons kijkt terwijl hij een story opneemt. Maar hoef, kijk, stel, André heeft natuurlijk een hele grote en supergroot gevolgde Facebookgroep met allemaal modeltreinen. Neemt natuurlijk nog een story op. Klopt, dat is waar. Maar is zeker 27. Wil degene die echt 27 volgers heeft zijn of haar hand opsteken? Bro! Ik heb wat er nog gaat komen, ouwe. Oh nee! We hadden haar op één. Wij en ook. Ik zei dat. Oh, nee. Ik zei nog wat een bullshit, maar dit had ik ook niet verwacht. Bro! 27 volgers. Ja, eigenlijk 26, want mijn oma is net overleden, dus ja, die. Maar jij doet er niet veel mee dan? Nee, ik heb er helemaal niks mee. Maar jullie dachten allebei 45.000. Ja, maar je hebt gewoon best wel veel van die interieur Facebook accounts met 45.000 volgers. Dat bestaat gewoon best wel. Dus ze vertelden dat ook op een manier dat ik dacht, ik wil dat ook volgen eigenlijk. Maar dat kan dus helemaal niet. Ik vind het eigenlijk nog meer jammer dat ik je niet hierna kan gaan volgen. Dan dat het nu, dit blijkt te zijn. SM, zou jij kunnen wisselen met die? Dan gaan we door naar 175 volgers. Wat hadden jullie? Ja, wij hebben hier twee redenen voor. Wij denken dat Dion, want die heeft een bedrijfsaccount. Maar ik denk dat hij gewoon veel doet voor andere partijen, maar zelf niet zoveel. Hij staat zelf niet in de spotlight. Nee, hij maakt de video, hij staat zelf niet in de spotlight. En wat hebben jullie? Wij hadden Ineke. Nee, jongen! Ineke. Jullie hebben het gewoon beleefd. Weet je waarom? Nou. Ineke die volgt al meer dan 2000 mensen. Ja, dat is de achterkant kans heel klein als ze maar 175 volgers heeft. Ja, eens. Oh, maar hoe wil gaan? Eens. Ook eens. Maar ik heb echt mijn best gedaan. Luister maar terug in ons gesprek. Ja. Wil de persoon die echt 175 volgers heeft zijn of haar hand opsteken? Ja. Toch wel, hè? Is niet zo gek natuurlijk. Die hebben we allebei op 27. Ja, die schuift door. Welk platform, André? Twitter en Facebook. Oh ja. André, wil je nog je Facebook pluggen of je Twitter voor de mensen die jou willen volgen? Nee, joh. Oké. André, zo word je nooit bekend. André, zo kom je nooit bij die 200, die magische grens. Want bij 200 kreeg je 1 miljoen euro. Dit is een heel select clubje. Dan gaan we door met 1100. Dat is al best wel een flinke stap. Wat hebben jullie? We hadden Ineke, omdat zij volgt best wel veel mensen. En ik denk dat ook best wel wat haar dan terugvolgen. Kijk. Maar ik denk niet dat ze 6000 volgers heeft. Het is wel natuurlijk zo, zij volgt, dat weten wij, tussen de 2000 en de 12 miljoen mensen. Stel het zijn er 10 miljoen, dan is 1100 weer weinig. Dat is wel waar. Snap je? Dus eigenlijk, we hebben het eigenlijk in het onderzoek niet goed gedaan. We hebben Dion. Dat vind ik ook zou ook goed kunnen. Zullen we kijken naar de uitslag? Nee. Oké, dan gaan we uit. Wil degene die echt 1100 volgers heeft zijn of haar hand opsteken? Ja, meer een puntje voor die man. Goed hoor. Hij heeft 23.000 subs, dat hebben we nog gezegd. Het is toch heerlijk. Maar Ineke, hoeveel mensen volg jij nou echt? Nou, ik denk wel iets van 4.000 of zo. 4.000, ja, op Instagram. Ja, maar ik vind heel veel dingen interessant en leuk. En dan komt er weer wat voorbij en denk ik, vind ik ook wel leuk. Volg je ons ook? Nou, sinds kort dan. Ja, top Ineke. Hoppa, we doen eentje bij. Wat voor content maak je gewoon van jezelf? Gewoon, foto's. Als in, het klinkt heel smerig. Maar gewoon je foto's. Je hebt gewoon een persoonlijk Het kan van account. Alles zijn. Dat kan eten zijn, het kan de natuur zijn, het kan op een mooie plek zijn. Het kan op vakantie zijn. Fruit. Fruit een keer. Ik ga iedere keer zeker volgen. Ik ga iedere keer ook volgen. Jongens, 6200 volgers. Dat is best veel. Ja. Wat hebben jullie? Wij hebben hier Nicky. Ja. Ja. Om twee redenen. Ten eerste, ze heeft een vriend. En ten tweede... Want anders had ze veel meer gehad. Tonnetje. Nee, en je had één keer een samenwerking met een hondenriemerk. Ja, als je 23.000 of 45.000 volgers hebt, denk ik dat je wel meer samenwerking hebt gehad. Voor hondenriemen. Ik denk ook dat op 23.000 ben je wel op dusdanig level dat er wel veel gasten met een vinkje in je DM sluiten. Ik. En wat hebben jullie? We hadden precies hetzelfde. Ja, hetzelfde. Zelfde, ja? Zelfde argumentatie. Wil dan degene die echt 6200 volgers heeft zijn of haar hand opsteken? Oei, shit. Shitty biddy. Is dat op TikTok of Instagram? TikTok. Kunnen we nog iets goed hebben? Nee. Jullie? Nee. Spannend, mensen. Blijf kijken. Niet wegklikken nu, ook al gebeurt er niks meer. Kijk, alsjeblieft, pijn. Ik denk dus dat Dion inderdaad een goed op YouTube kanaal. Plus, wil ik nog wat aan toevoegen. Stel het is op Insta, dan staat er 23,1k. Dus dat is 23.100. En op YouTube heb je wel een precies getal. Wow. Dat klopt. Crack the code, baby.
Alleen hebben we er niks meer aan. Hebben we niks aan, maar ik heb het wel bedacht. Hoppa. Maar dat is wat je ziet staan. Je kunt zelf gewoon kijken hoeveel je specifiek hebt. Wil Team Salty wel binnen praten? Wil Team Salty, die helemaal onder. Wat was jullie top 2? Hetzelfde als jullie. Want vanaf 3 hadden we hetzelfde als jullie. Ja, dus jullie hadden ook Naomi op 2 en Esmee op 1. Ja. Wil degene die echt 45.417 volgers heeft, zijn of haar hand opsteken? Ja, zo, Nicky. Dat is een grote speler. Maar dat zijn bijna samenwerkingen. Hoeveel foto's heb jij op je Insta met je vriend? 0. Ja! Dan heb je dus eigenlijk geen vriend. Zo lang speelt het ook nog niet hoor, dus... Maar hoe heb jij pas 1 samenwerking gehad met een hondenhalve? Nee, ik had er wel meerdere, maar jullie vroegen heb je wel eens een samenwerking gehad? Ja. Slechte vraag weer van Team Salty. Oh, ik was toevallig weer een slechte vraag voor jullie gehad. Ik ben wel echt een slechte influencer. Vraag me ook niet hoe. Hoe dan? Ja, TikTok, echt domme dingen uploaden. Krijg je een rekensom en dan weet je het antwoord niet, bijvoorbeeld? Nee, gewoon bijvoorbeeld ga ik met mijn moeder de stad in en dan komen we bezoeken thuis. Jezus, wat dom, laat maar. Branden kaasvlees aan en dat film ik dan eigenlijk op Snapchat, maar dan vind ik het grappig en dat post ik op TikTok. Met humoristische dingen. Ja, humor inderdaad, vooral. En Dion, ja. Jij maakt dus wat, eigenlijk wat? Ja, een YouTube kanaal en gewoon allerlei video's. Een rondje om Nederland rijden, 24 uur, challenges. Al het eten van McDonald's bestellen. Ja. Concurrent. Je bent een concurrent. Zeker, pas maar op. Als blur. Nou, alles geblurred. Blur. Ja, blur. Blur. Ga de concurrentie niet pushen. De concurrentie niet pushen. Geef het een maandje. Nee. Jongens, ik ga jullie de einduitslag voorlezen. Nee, maar op zich kunnen we toch... Ik hoorde de camera's zijn leeg en de batterij zijn vol. De camera's zijn leeg, dus ik maak het snel. 3 punten voor Team Salty, 7 voor Team Mensenkennis. Dames en heren, het is weer bewezen. Team Mensenkennis heeft de mensenkennis. We willen jullie ontzettend bedanken voor het kijken. We hebben ze fantastisch gerankt vandaag. En tot de volgende keer, jongens.